Kijk, de oude meester die doet het voor. Ja. Is hier al een beeld? Hallo. Hi, Chris Pijpers. En Bas dat van is der Zwaan. William En wat, Pijpers. wat? Kleinzoon? Ja, de oudste kleinzoon. De oudste kleinzoon. Dat is pas hier komen wonen, hè. Vanaf december. We hebben altijd in Utrecht gewoond, in Hamelen. En papa zegt, we gaan terug naar Venlo, naar Tegelen. En heeft hij daar een huisje gekocht. En heel blij, en opa heeft de kindertjes sneller dichterbij. Dus dan nou ben ik daar elke dag, of ja, om de anderste dag. Wat heerlijk voor opa. Heerlijk, hè. Echt leuk, hè. En die is nu 2 nachten, is hij bij ons. Hij wil niet, papa ging met de andere 2 naar de dierentuin. In Overloon, mag ik dat zeggen? Dat mag. En wij gaan lekker voetballen, hè. Want we hadden gisteren ook gewonnen, hè. Gisteren hadden we gewonnen, hè. En hij had de eerste doelpunt gemaakt. Vertel, Dus. wat wordt er gisteren dan? Tegen 3 ja? tegen 2 voetballen, hè. Tegen de grotere jongens. Hadden jullie met z'n tweeën gewonnen van 3 Nee, jongens? we hadden nog eentje erbij. Oké. Zo. Wij hadden 3 en de anderen hadden 2. Ja. Oké. En had jij een goal gemaakt? De allerlaatste. De allerlaatste? Ja, 10-7 gewonnen. We deden tot de 10, hè. Goed bezig, Ja, William. dat was heel leuk. Dus voetballen met opa, dat is niet verkeerd, hè? Nee. En opa is ook nog een beetje actief met bejaarden. Hè? Hier Vertel. bij, hoe noem je dat? VVV. Pak eens de bal snel, dan kan ik het teken zien. Pak de bal eens, William. Van de oudjes vandaag. En wij doen walking football. Hier in Tegelen bij de Doolhof. Superleuk. Ik zal nog zeggen, Deze bal hebben we gesponsord van VVV. Ik weet niet of het erop staat. wat heb je dit van VVV Ja, gekregen? dat is. Zij doen dit ondersteunen, dat walking voetbal. Toevallig weet ik dat, ja. Ja, dat doen ze in Zuid, Casinoweg, hier in Tegelen dan, VVV zelf dan. En dat ging zo goed met mij, totdat ik mijn debuut maakte bij VVV en toen een spier, ja klaar, toen was ik even klaar. Dus, maar nu zien we met oud-voetballers ook goed FCV dan, een paar. Ja. Die hebben het ook gevonden en die zei, ik heb ja, een beetje promoten van jongens kom erbij. Ze schermen zich allemaal dat ze niet willen voetballen. Weet je wel, ze zeggen, oh, dat is niks voor ons. Ja. Maar juist voor ons is dat wel leuk, want lekker dit weertje, hè, kunnen we weer of geen weer, we gaan voetballen. En dat gebeurt dan ook, Nee, dat is bij de Doolhof, daar ligt een kruifkoord, Ja. dat is kunstgras. En daar zitten we elke dinsdag van 11 tot 12. Beter openluchttheater. Ja, door ja. Bij de Doolhof. Ja. Oké. Daar doen we dat. Elke dinsdag en dan is het zeldzaam dat er iemand zich aanmeldt. Echt hoor. En gelukkig zien we nu A13 en A14 man, maar iedereen is welkom. Ook geen voetballers, ook al kunnen ze, dames mogen ook. Leeftijd, geen probleem. Zien er al dames die zich aangemeld hebben? Nou, eentje is ook van Inclusio. Dat is ook die organisatie en die duikt wel eens af en toe mee, maar die kunnen heel goed voetballen. Ja? Ja, heel goed wandelvoetballen. Dat is echt de beste van ons allemaal. Serieus? Ja. En wat is Inclusio? Dat is een organisatie die zet van alles op de puurtjes eigenlijk. Van mensen die helpen mensen met allerhande dingetjes. En Mensen ergens ja, beter ook wat betrekken. beter betrekken, iets gewoon doen in de tijd wat ze dan hebben eigenlijk. Dat soort mensen zitten veel achter de televisie. En dan kunnen ze een keer wat anders knutselen door in de wijkgebouw in Tegelen. Daar heb ik zelf niks mee. Ik doe alleen dit dan, dat wandelvoetbal. Ja. En zelf doe ik dan een beetje fietsen en mountainbiken dan. Dat vind ik ook wel leuk. Ik zal heel eerlijk bekennen, ik heb onlangs, Ja. want dat hoe je ze namelijk bij ons in het dorp, bij de voetbalvereniging, ook op gaan zetten. Ja. Het walking voetbal. Ja. En ik heb dat uitgeprobeerd. Maar ik moet heel eerlijk zeggen, Wat bleef? De geest rennen, hè? Ja. Ja, dat is iedereen. Ik voelde me continu alsof er iemand aan mijn... Ja, nee, als ze rent, dan wordt er heel hard geprotesteerd van, moet je niet rennen, weet je wel. Dat wordt dan even rondgeroepen, hè. En het gaat 8 keer of 10 keer hè, in een uurtje tijd, want iedereen heeft de neiging voor te rennen. Ja. Dus maar wel super leuk. Ik doe dat nu 2 jaar, we hebben een beetje met de coronatijd een beetje opgezet, hè.
of is dat eigenlijk een beetje een werk? We hadden iedere keer met 4, 5 man. Er zit een paar tegelen, hè. En die, oud collega. En ja, superleuk. En ja, de mensen melden zich niet af. Oh ja, corona, dat is alles. Maar plus we mogen een keer in de zoveel tijd mogen we een keer mee naar VVV toe, een keer kijken. Misschien kunnen we er nog wat van leren. Hè? Voor noppers? Ja. Ja, dat is ook in die organisatie. Ja, superleuk. Ik stond in de rie altijd. Maar dat, en dan weet ik dat, omdat ja, ik kom hier ook uit de buurt. Dan weet ik dat VVV heel veel duidt voor... Ja, dat is dat ook die organisatie. Die hebben dat ook een beetje maatschappelijke organisatie. Ja, VVV heeft dat eigenlijk op puurtjes gezet. Ja. Eigenlijk. Dat gaan ze dingen en dan zijn ze in Zuid geweest, ze zijn in Tegelen, Casino weer. Ja, heel leuk is Maar het lijkt me best gezellig dat je dan met ook wandelvoetbalclubje naar de koer gaat. Ja, en ik kom oorspronkelijk van het Vanaf, geboren getogen. En de moeraaskwaker? Ja, ik kwaak het ook niet, maar ik kom wel uit die dingen. Maar ik heb afgelopen zaterdag al die jongens uit de fan tegengekomen te vastloven. En ja, wandelvoetbal kregen ze niet op de puurtjes. Ik zeg, moet je toch wat meer dat ze erachteraan gaan, want dan komt het ook nog bij. FCV wil ik ook altijd nog hier. Ik heb er altijd jarenlang gevoetbald. En altijd, ja, ook een beetje voor de derde helft eigenlijk. Wel altijd leuk. Ja, want hoe is de derde helft bij wandelvoetbal? De derde helft gaan we altijd naar wijkgebouw. Oh, ja, echt? En dan kunnen ze voor een klein bedragje, kunnen we een tas soep krijgen we dan. Ja. Van die dames die dat dan doen. En een tasje koffie. En even napraten wie de beste waren. En, ja, meestal ben ik dat dan wel. Gewoon echt. Strak hij bescheiden. Die mensen schelden zich op alles televisie zien. Maar ik verleer elke week. Dus zo goed ben ik dan. Ik heb maar één keer gewonnen in al die wedstrijden. Dus. Maar is meedoen dan op een gegeven moment niet belangrijker als meedoen is het belangrijkste, hè? Ja? Ja, want de kids met 10-0 winnen, maar de laatste goal heeft altijd gewonnen. Ja. Dus ja, die verleer ik dan ook. Ja, helaas. Hey, William, versta jij dat ook als opa Venlo's praat of tegels? Kun je dat verstaan? Klein beetje, hè? Klein beetje? Ja, want dan zien we nog een beetje Venlo's leren. Ja, gaat opa jou ook Venlo's leren? Ja. Ja? Ja, ja. En papa praat ook wel een beetje Venlo's. Hij gaat ook Venlo's praten. En mama weet het dat nooit gedaan? Jawel, papa kan met Venlo. Ja. Dus is een ding, hè. Maar is ze lang weg geweest? Ja, toch wel een 5, ja, ik denk toch 8 jaar is denk ik wel, ja. Oh, ja, eerst fluiten, daarna loop ik. Ja, huisje, verkocht, loop ik gewoon, hè. En ja, heel leuk dorp, heel leuk wel. Maar stilletjes, afstanden voor de kinderen moeilijk, hè. En toen is ze naar Hamelen komen wonen bij de schoonelders. Heel leuk. En ook komen de schoonelders ook hier wonen, hè. Ja, serieus? Ja, die komen ook hier. Die zeggen van, we hebben het hier gevonden, Limburg, landschap, de bossen, lekker dicht bij de Maas. Ja, heel leuk. Ik kom in een Maasveld gewoon te wonen, hè. Of een oud stel, zo moet ik het zeggen. Oh, ja, superleuk. Ja. Dus dan zien ze de kindjes ook wel sneller. Alle drie, hè. Ja. Nou ja, en daar zit ze ook lekker, want hij ziet de oude Wambakgroeven en zo. Hè? Ja, nou, we zijn wandelen. Even wandelen. Gisteren nog even gelopen door bij die rijen. Even door. Ja. Even gewandeld. En normaal, ja, gewoon ik zelf ook op de bus met de kleinste, ik heet dat nog niet. En hij zit ook al op school, hè? Ja, ook al, allebei. Hoe is het op school? Is het leuk? Ja. Ja, leuk, hè. Welke groep zit je? 2. Groep 2. En hoe heet die groep? De mollen. De mollen? De mollen, ja. Graven jullie allemaal gaten in de grond of zo? Nee? Nee. Maar wel leuk, hè, joh. Oké. Nee, heel fijn. Wat vind je het leukst op school? Tekenen. Tekenen? Tekenen, ja. En wat teken je dan het liefste? Wat vind je leuk om te tekenen? Vliegtuigen? Piraten. Piraten? En? Kastelen, hè? Ah. Ja, ja. En wat was je met carnaval eigenlijk? Met vastelovend zoek maar niet. Ridder? Piraat? Wat was je? Zeg het eens. Cowboy? Captain. Captain America. En wat nog meer? Captain wie? Captain America, die ken ik Oh, niet. Captain America! Ja, die ken ik wel, die is die met dat schild. Ja, en wat was ik? Superman. Ja. Ja, nee, Die dat zijn snap de ik beste. helemaal. Ja, opa is wel een beetje Superman, Ja. hè, want die leert jou voetballen. Ja, en het leuke waren met die jongeren van ons. Allemaal met de vaste loon, allemaal mutsjes meegenomen.
hebben we een hele leuke foto gemaakt. Ja, geweldig. Ene meneer is 78 jaar. Wat voor Ja. mutsjes? Vastelandmutsjes, hè. Vorige week dinsdag hadden we vasteland voetbalzoekers. Maar wordt hij vasteloven dan niet goed voor is? Hè? Ja, Want ik heb en- wel mensen tegen die ze bij de wandelvoetbal kent ze. Als ze de foto's zien, hij staat ook op ergens op het zijde. Ik heb hem nog niet gezien, maar superleuk. En echt, en ja, voetbal of niet voetbal, kom jongens, want hebben ze nu. Ja. Het gaat ook voor En- de gezellig. William, voetbal is leuker dan naar de dierentuin gaan, hè? Ja. De zusjes vinden de dierentuin leuk, hè? Ik denk dat die de dierentuin leuk vinden, hè? Hey, leuk om Maar even met ook gekletst te Ja, hebben. leuk. Ja. Ik ben benieuwd.